Oh, als de Rijn nou eens ophouden koe en ik bliermoedig wezen zou. Maar het is juist. En de Rijn neemt voordadelijk in een op deze in en in trieste snijn. Alles is wierd en smarrig en goor. Het beste, jongen. De Rijn goelt trin binnen door en ik goel trin boeten door. Dan ligt het uit van je hoofd uit. Hebben we hier nou echt alleen maar maaien aan? Ja, het ben nou al augustus. En doe, in stilte hebben wij afgenomen. De Rijn goelt trin boeten door en ik goel trin binnen door. Kijk, hier heb ik pijn. Zullen we eens luisteren? Hebben we hier de jestel gehad?